is los, Roermond is los. Roermond is los, de oude dames, de centraal is los, dames en heren. Ik ben benieuwd. Gooi die energie goed. Gooi die energie goed. Wat weer gaat springen. Ha! Ha! Niet normaal. Ik stond laatst op de bank en zag tegen de jaar. Nu weet wat ik van die haai, Michael Jackson. Nu weet wat ik bedoel. Je hebt hier naar de kas. Kom geen grap. En zie ook de jeugd, herken het maar. Je hebt hier naar de kas. Kom geen grap, mini jas. Ik ben op de touchscreen, maar ja, dat is live going on. Gooi je handen op. Je hebt hier naar de kas. Kom geen grap, mini jas. 1, 2, 3, ja. Ik moet terug, ik ben er niet. Ik heb net zomaar niet. Veel moeite door begin, dat geen wel even goed. Dan kom ik op het bloed. Dit buurt is niet de buit. Ik sta hier door mijn ding. Ik ben in de buurt bij. Ik ben van leven bloed. Dat het maar bereikt. Geef gas hier. En nu even allemaal samen. Dat het maar bereikt de cobra. En dat het maar bereikt. Geef gas hier één ding. 1, 2, 3. Ongelooflijk. Mannen, cabaret, vriendinnen, 2 handen omhoog, 2 handen omhoog. We gaan zwaaien. En later ben ik aan, zit ik in de janus, ergens heb gesmoed. Ik heb nu met z'n nacht, ik in Bruggen achteraan, we zitten er ook al aan het raam. Waar ik nog niet op heb zien, ik ben hier gedaan, we maken visie in die stem. En wat zullen we doen? Nog één keer, Roermond, springen! Ho! Ik moet terug, ik ben er niet. Ik ken net zomaar niet. Ik moet terug, ik ben er niet. Ik ken net zomaar niet. Ik moet terug, ik ben er niet. Ik ken net zomaar niet.